De politie had juist in een C1000 supermerk in Ljouwert een grote partij cocaïne gevonden. Ook in nog 2 andere winkels in Drenthe en Oerisel binnen de drugs ongetroffen. Het gaat maar om enkele tientallen kilo's, mijn strijdweren van roegwaai 1 miljoen euro. De gaan op de sociale media geroffen over een Project X-achtig feest op 2 weken in Ljouwert. Via Facebook en Twitter worden mensen oproepen om op 13 oktober naar het Saailand te komen. Gemeente en politie binnen op het hechten van het plan, maar willen geen commentaar aan. Jongeren komen heel iets minder op watersportvakantie in Friesland, ter grote zorg van de watersportsector. Ondernemers binnen het bijna in snits om te zien wat ze er rondwaan kunnen. Jongeren willen vooral meer uitgaansgelegenheden en toegankelijke informatie daarover. Het WK Turnen Takomir in Antwerpen bloedt een belangrijk doel voor Epke Zonderland. De training zal dikwijls wel dregen worden, om te lemster ook meer tijd als je studie medicijn kwijt is. Joen in Boppenslag Café, een lang interview met Epke Zonderland. Joen droeg, maar vannacht op buien. Het wordt goed 8 graden. Morgen een witte jesdag, met een temperatuur van om de 13 graden hinnen.